Ik ga het vandaag hebben over moderne JavaScript. En ook een beetje over WordPress, want het is een WordCamp, dus ik moet het ook over WordPress hebben. JavaScript is booming. Je komt er eigenlijk bijna niet meer omheen als je developt, vooral als je websites bouwt. Als je apps gaat bouwen, dat soort dingen. JavaScript kom je altijd tegen. De vraag naar JavaScript is nog nooit zo hoog geweest. Een aantal jaar geleden werd het ook wel gebruikt en het was een klein onderdeel van je werk. Maar inmiddels, met de komst van Gutenberg, dat soort dingen, zullen WordPressers ook wel echt aan de JavaScript gaan moeten. Ik zou er echt, als ik jullie was, wel een keer mee bezig gaan, als je er nog niet mee bezig bent. Vandaag wil ik je eigenlijk meer gaan uitleggen wat moderne JavaScript is, wat je ermee kan doen, hoe je het kan toepassen en hoe je dat in je dagelijkse werk eigenlijk kan gaan gebruiken. Ik wil je niet gaan uitleggen hoe je het in WordPress gebruikt, want dat zou ik niet weten, want dat doe ik zelf ook niet. Ik ben Gaia Kessler. Ik ben eigenlijk een freelance webdeveloper. Ik specialiseer me vooral op JavaScript en React en Node.js. Ik doe eigenlijk van alles. Welkom. mijn achtergrond ligt ook echt in de software development, dus vandaar. Maar uiteindelijk is de specialisatie naar JavaScript gegaan. A, omdat ik het leuk vond en B, omdat er gewoon heel veel vraag naar is. Ik heb een app gemaakt, Dramit. Als je het leuk vindt om op te zoeken, gaat over whisky drinken, dus dat is mooi. En Formable. Kleine service waar je wat formuliertje mee kan bouwen. En als je mij wil volgen op Twitter of iets wil vragen, zeggen. Mijn handle is Gaia Kessler, dus is lekker makkelijk. Ik ga de slides na deze talk ook online zetten. Dus als je ze terug wil lezen, dan kan je al deze mooie gele dingetjes die je op het scherm ziet, die kan je al aanklikken. Dat is ook heel leuk. En een aantal jaar terug werkte ik nog wel heel veel met WordPress. Ik werkte wel voor bedrijven die WordPress als systeem gebruikten om een website te gaan bouwen. Momenteel werk ik voor klanten die met WordPress werken, maar zelf hoef ik nul WordPress aan te raken. Dus mijn verbinding nu met WordPress is, ik weet dat het bestaat en ik weet dat mijn collega's het gebruiken, maar eigenlijk heb ik er zelf nooit meer iets mee te maken direct. Dus dat is in principe mijn binding met WordPress. Om het verhaal wat duidelijker te maken over waar ik eigenlijk naartoe wil gaan, ga ik even een soort van geschiedenislesje geven over JavaScript. Eigenlijk begon het fancy maken van je webpagina begon vroeger. Ja, je had wel JavaScript, maar het werkte allemaal anders in verschillende browsers en het werkte eigenlijk allemaal gewoon kut en ja, of niet. Flash werd dan veel gebruikt om wat mooie fancy dingen te bouwen. Was leuk. En een tijdje later kwam jQuery op en al zijn plugins. Dat is niet eens zo heel lang geleden. Ik denk dat het een jaar of acht geleden is dat het toch wel opkwam. Iedereen begon ineens jQuery te gebruiken. Super gaaf. Mensen die kwamen met JavaScript in aanraking. Was heel leuk. Ik was toen eigenlijk al heel erg bezig met vanilla JavaScript. Dus toen kwam jQuery en was eigenlijk wel een soort van openbaring. Oh, ik hoefde niet meer JavaScript code voor 500 verschillende browsers te typen. Super fijn. In deze periode had je ook MooTools en Prototype. MooTools is nog wel eens wat opspraak over, vooral de laatste tijd. Maar die details zal ik je besparen. Daarna kwam er eigenlijk in één keer een boom van allemaal frameworks waarmee je je applicaties kon fixen. Angular, Ember. Je kreeg ineens tools. Node.js kwam in deze tijd uit, dus je kreeg tools die je ineens op je command line kon draaien. Kom binnen, jongens. Jullie hebben nog niet veel gemist, hoor. Dus helemaal goed. Ik ben Gaia Kessler, trouwens. Hoi.
In deze periode kregen we heel veel tools zoals Grunt en Gulp om je, proces wat te streamlinen en wat te automatiseren. Dat is een mooie periode geweest, want in deze periode is er een hoop nagedacht over bepaalde zaken die inmiddels allemaal van de tafel zijn geveegd. Maar deze periode is wel heel veel gebeurd. Het logo wat het minst leesbaar is Required.js. Heeft heel veel heel bepalend geweest, want in die periode zijn een beetje het modulaire van JavaScript verzonnen. Werd niet door iedereen gebruikt, maar hier begonnen we in ieder geval wel een beetje professioneler te worden. In de laatste tijd is het eigenlijk bijna niet meer bij te houden. Je hebt een paar grote spelers, React, Vue. En je hebt dan ook tools als Webpack, waarmee je bundels kan maken. Maar er zijn ook alweer 10 varianten van die dat dan weer proberen op te lossen. En van React alleen al heb je volgens mij iets van 5 of 10 verschillende implementaties door andere mensen die eigenlijk hetzelfde willen bereiken, maar dan efficiënter. Daar heb je ook wel best wel veel van die van dat soort pakketten erbij zitten tegenwoordig. Er zijn principes als Flux en Redux waar je toch wel eens wat dingen over hoort. Het is eigenlijk allemaal wel net iets te snel om bij te houden voor een buitenstaander of iemand die nog niet in JavaScript zit. Je krijgt zoveel over je heen en wat is nou goed, wat is nou niet goed, is super lastig om bij te houden. Ik wil eigenlijk ook in deze talk een klein beetje aangeven van dat je wel rustig ook mee om moet gaan. Want om al alles aan te gaan pakken wat er op je afkomt, is niet slim. En daar schiet je niks mee op. Hoe ziet de toekomst van JavaScript eruit? Ik weet niet hoe het er volgende week uitziet. Ik bedoel, er gebeuren zoveel dingen tegenwoordig. Dat is echt niet meer bij te houden. Maar als je goed blijft lezen, de principes die blijven hangen, die zijn er over een maand ook nog. En dan wordt er nog steeds over gepraat. En op een gegeven moment kom je er niet meer onderuit om op bepaalde onderwerpen in te zoomen. Want er wordt er heel veel over gesproken. Dat zijn de dingen waar je het beste op kan focussen. Maar hoe dat er dan precies uit gaat zien, geen idee. Wel een heel groot welkom. Heel groot bijkomend voordeel tegenwoordig is dat er ontzettend veel werk in JavaScript is. Heb jij nou zoiets van, ik vind mijn front-end baan leuk, of ik doe back-end code, maar ik vind eigenlijk dat ik best wel wat meer JavaScript mag doen, maar mijn baas die heeft geen JavaScript werk voor mij. Nou, ik kan je vertellen, de job offerings van afgelopen december, de bovenste is Java, wat eronder staat is JavaScript. PHP is hier. Deze. Dus wil je JavaScript gaan doen? Er is echt werk zat. Afgelopen september ben ik voor mezelf begonnen. Eigenlijk was ik best wel gespannen daarover. Ik vroeg mij al af, zijn er wel mensen die JavaScript mensen willen aannemen? Nou, de aanvragen die ik over me heen kreeg, dat is echt is niet normaal. Dus als je zoiets hebt van, ik wil deze stap gaan maken, doe het nu. Want nu is de tijd. Het is echt heel erg een heel erg populair. Ik weet niet wat ik wil zeggen, maar ik heb gisteren een beetje gedronken. Dus. Het is wel lastig. Wat is dan eigenlijk moderne JavaScript? Waar hebben mensen het over als we over moderne JavaScript praten? Voor mij is het eigenlijk de nieuwe ECMAScript, dus eigenlijk de nieuwe syntax, de nieuwe features die komen. De dingen die dan in de browser nog geïmplementeerd moeten worden, die je dan mooi kan gebruiken in JavaScript. En alle tools eromheen, zoals Webpack, het automatiseren van je bundels. Dat soort dingen, dat is wat voor mij het moderne JavaScript maakt. En het is echt awesome. Er worden superveel dingen veranderd in de JavaScript en in het ecosysteem. Maar we groeien heel snel en we groeien de goede kant op. En het mooie is dat er zo vaak dingen veranderen en heel veel discussies zijn over bepaalde dingen. Dat er ook heel veel beslissingen goed gemaakt gaan worden en ook heel snel achter elkaar. Waardoor de taal ook best wel snel kan gaan groeien. Er zijn best wel veel systemen
ik wil niet te veel negatief doen over andere dingen, want ja, iedereen heeft natuurlijk zijn eigen manier van werk. Er zijn er best wel veel ecosystemen die heel erg vast blijven hangen, omdat er veel te veel gepraat wordt over bepaalde dingen. En het groeit niet. Daar blijkt JavaScript eigenlijk niet echt heel veel last van te hebben. Het bijkomend nadeel is wel dat er zoveel verandert dat je eigenlijk af en toe niet bij kan houden, zoals ik al eerder vertelde. De nieuwe syntax is super fijn. Er worden dingen makkelijker voor je gemaakt, dus je hoeft niet meer zo lang zoveel dingen te typen als je vroeger zou doen. En de features worden steeds beter, dus dat is ook wel fijn. Welkom. Welkom. Een groot nadeel, het gebruik ervan is wel redelijk ingewikkeld. Het wordt steeds makkelijker, maar wilde jij bijvoorbeeld een jaar geleden echt al in moderne JavaScript gaan duiken, was het toch redelijk lastig om daar in te komen. Sorry, ik word een beetje gepraat. Dingen die vooral lastig waren destijds was, je had heel veel configuratie die je moest doen met Webpack. Ontzettend vervelend. Dit is wel vervelend. Oké, thanks. Het is heel erg gehoorig hier, dus ik word heel erg snel afgeleid, sorry. Je had heel erg veel config in Webpack en dat soort tools. Het was eigenlijk best wel lastig om daarin te komen. Voordat ik zelf een beetje in de gaten had van hoe ik deze setup zou moeten doen, ben je in principe alweer een week verder. En die tijd en geld, ja, die hebben mensen gewoon niet. Je moet het eigenlijk ook als baas niet willen dat jouw werknemer daar zoveel tijd in gaat steken voor iets wat dan weer misschien leuk is of misschien niet. Er zijn heel veel verschillende tools nu beschikbaar om je moderne JavaScript te doen. En je moet heel erg goed opletten met het gebruiken van nieuwe features, want er zijn features die worden dan aangekondigd. Die zijn dan nog niet gefinalized, maar die kan je gewoon gebruiken. Gaan mensen die features gebruiken en uiteindelijk, nee, we gaan het toch niet zo doen. En wordt van de baan geveegd en dan zit jij daar met je mooie nieuwe JavaScript code die eigenlijk niemand meer gaat gebruiken. En dat is redelijk vervelend. En wat je dus heel vaak ook nou hoort van mensen die bijvoorbeeld niet met frontend werken of met JavaScript. Frontend was ooit zo makkelijk. Je typte een faaltje en je zette hem met FTP op de server en dat was het. Dus ik, ja, oké. Maar ik kan het ook weer weerleggen. Backend was ook ooit makkelijk. Nu moet ik een Dockerfile, moet ik een omgeving moet ik gaan opspannen. En wilde ik gewoon een heel simpel WordPress installtje doen. Want ik wilde een plugin maken. Ik kreeg een soort van advies om van allerlei database systeemachtige automatisering dingen te doen. En ik was er gewoon binnen 10 minuten al klaar mee. Ik dacht, nee, ik wil dat nou wil ik dat gewoon hebben. Dat is tegenwoordig gewoon niet echt meer. Wil je jouw systemen gaan streamlinen, dan moet je er ook een klein beetje een soort van effort achter zetten. De JavaScript die je... De moderne JavaScript die je gaat typen, die wordt eigenlijk omgezet in een soort van leesbaar formaat. En daar heb je een soort van proces voor nodig die dat JavaScript gaat omzetten. En daar heb je een soort van een beeldstap voor nodig. Een stap die jouw JavaScript dan eigenlijk gaat omzetten. En dat is inderdaad niet zo makkelijk. Je krijgt er zoveel voordelen mee. Het heeft zijn nadelen om zo te werken, maar ook heel veel voordelen. En waarom zou je dan moderne... Oh, het is heel geel hier. Waarom zou je dan moderne JavaScript moeten gaan gebruiken? Ten eerste, en dat is eigenlijk de allerbelangrijkste reden voor mij, was het modulesysteem. Dus de mogelijkheid om je JavaScript bestanden eigenlijk op te delen in kleine moduletjes, in kleinere bestanden. Zoals je het ook in PHP zou doen of in andere talen. Was voor mij een zo grote winst. En daar ook mee om te gaan op een logische manier. Dus dat je eigenlijk dat je weet, oké, ik ga nou een module gebruiken. Dat je weet dat dat op een veilige en een manier wordt gedaan waar ook is over nagedacht. Is echt enorm handig. Je kan ook npm modules gebruiken. Npm install en dan heb je een package zoals bijvoorbeeld jQuery. Nou, dan zeg je install jQuery en daarna kan je het ook gewoon meteen gebruiken in je code.
perfect, zonder dat je een script tag of zo hoeft te plakken in je HTML. De verbeterde syntax, wat ik ook al eerder zei, enorm handige nieuwe syntax. Dingen worden gewoon korter om te schrijven. Je hebt nieuwe features die je echt gaan helpen. En je kan nieuwe features gewoon gebruiken in oude omgevingen. Doordat er een mechanisme, waar ik het dadelijk over ga hebben, is die jouw nieuwe code omzet naar leesbare code voor oudere browsers, kan je dat gewoon gebruiken ook in oudere browsers. Het is bijvoorbeeld anders dan nieuwe PHP-features gebruiken op PHP 5.2, waar het dus gewoon helemaal niet in werkt. En het voordeel is dat je eigenlijk gewoon door kan gaan met de nieuwe features in JavaScript te gebruiken, terwijl eigenlijk het systeem waarvoor je het bouwt, een oude browser of zo, dat ook gewoon kan begrijpen, want er is een tooltje die je dan vertaalt naar de ouderwetse taal. En dat is wel heel erg handig dat je dat gewoon kan blijven gebruiken. En hoe kan je dan moderne JavaScript gebruiken? Veel features van de moderne JavaScript zijn eigenlijk al ondersteund in browsers. Dus ga jij JavaScript schrijven voor bijvoorbeeld de laatste versie van Chrome, dan is 90% van de features die jij wil gebruiken is gewoon al ondersteund. Hoef je geen beeldstap voor te gebruiken. Dus het kan ook gewoon goed zijn dat jij gewoon nu al moderne JavaScript kan gaan typen en dat je nergens zorgen over hoeft te maken. Kan. Maar dan heb je browsers als IE en andere wat kleinere of oudere browsers die, ja, daar zou het wel dan weer niet in werken. Maar mocht je bijvoorbeeld een applicatie maken waarvan je de browser kan afspreken met je klant, nou dan hoef je vaak niet eens een transpiler zoals Babel te gebruiken. Wat Babel eigenlijk doet, die kijkt naar je code en die schrijft het om naar een leesbaar formaat voor de omgevingen die jij het aangeeft waar het in moet gaan werken. Dat heet dan de preset env. Die preset env die kan je eigenlijk zo instellen. Ik wil eigenlijk dat hij in alle laatste twee versies van de bekendste browsers mijn code gaat werken. Dus dan kijkt hij naar je code. Hij ziet, die features die gebruikt hij, die zijn nog niet ondersteund. Dus dan schrijf ik ze om naar een begrijpbaar formaat voor die oudere browsers. Babel wordt eigenlijk nou het meeste gewoon gebruikt om moderne JavaScript te transpilen naar leesbare JavaScript. Ook op Node.js wordt dit gebruikt. Dus in Node zijn ook features die nog niet ondersteund worden. Nou, dan met Babel kan je die dan ook om laten schrijven naar begrijpbare JavaScript. En dan kan Node het ook gewoon mooi begrijpen. Hoe wordt Babel ingezet? Het wordt vaak met NPM scripts of met Webpack ingezet. Grunt en Gulp kunnen ook goed met Babel omgaan. Dus mocht je zo'n tooling gebruiken, prima, kan je ook gewoon Babel ingooien. Webpack is wel iets ingewikkelder om op te zetten, maar dat kan ook gewoon prima. Nu wil ik het even gaan hebben over wat moderne JavaScript in het wild. Eigenlijk een beetje heb ik geprobeerd om jullie situatie te reflecteren op wat ik doe. Dat is eigenlijk wat meer verschillende WordPress developers voor me te houden. Als eerste heb ik de themabouwer voor me bedacht. En toen dacht ik eigenlijk van ja, het JavaScript werk wat de themabouwer doet is waarschijnlijk niet zo heel erg veel. Waarschijnlijk heb je iets van Grunt of Gulp om je assets te bouwen. En op zich kan je Babel daar ook gewoon in verwerken, zodat je wat nieuwere JavaScript kan gebruiken. Ik ga hier niet te veel aan veranderen. Je hoeft niet ingewikkelde systemen te gaan bouwen om dit te kunnen gaan doen. Dus wat dat betreft, wil je wat moderne JavaScript in je sites gaan gebruiken, kan gewoon prima met Babel. Daarna had ik de plugin developer voor me genomen. Een plugin, zijn frontend, is eigenlijk niet heel veel verschillend van de themabouwer. Bundels die geïnjecteerd worden in je thema's, ja prima. Gebruik ook gewoon wat je nou hebt, alleen Babel erbij. En eigenlijk kan je al moderne JavaScript gaan gebruiken. Maar bijvoorbeeld plugin developers die in de admin een applicatie willen gaan bouwen,
die wat interessanter is, misschien een single page app binnen je admin. Ja, dan wordt het al redelijk ingewikkelder of je kan er al wat meer op losgaan. Bijvoorbeeld wil je een echte single page app in je admin gaan bouwen, ja, dan heb je toch wel wat meer tools als Webpack nodig en dat soort dingen. Maar hou het vooral zo simpel mogelijk. Want echt complexiteit toevoegen aan dit soort systemen, daar wordt niemand blij van. Maar ja, het probleem bij dit soort dingen is dat je eigenlijk altijd maar met die config zit. Gelukkig hebben ze daar een mooie antwoord op gegeven in het Create React App. Dat heet dan Vue CLI. Eigenlijk zorgen zij ervoor dat jij met een simpel commando en nul Webpack config gewoon aan de gang kan gaan om bijvoorbeeld een React app te gaan bouwen. En hoe zou dat dan in WordPress wereld uitzien? Eigenlijk zeg je tegen Create React App, start mijn app op. Wat dat doet, hij start een servertje op en hij geeft jou een JavaScript bestandje. Of ja, hij heeft een JavaScript bestandje. Dan zou je gewoon in jouw WordPress admin of in jouw pagina, zou je gewoon eigenlijk dat bestandje als een script kunnen inladen. Gezondheid. En of je doet dan een Q-script, of hoe heet die hoek? Dan kan je gewoon je eigen bundel inladen. Dus eigenlijk is daar een server naar jouw code aan het kijken en jouw code aan het transpilen en goed aan het maken, zodat je browser het snapt. En dan laat je hem in WordPress in. En hij zorgt ook dat je pagina automatisch refresht als je een aanpassing doet of dat je componenten in React bijvoorbeeld gaan hot reloaden. Daar zorgt hij dan allemaal voor. En dat is wel ontzettend handig, want ja, Webpack config schrijven, daar wordt niemand blij van. En dit soort tooling, die maken het echt heel makkelijk om met moderne JavaScript aan de gang te gaan. Ik had laatst een ideetje. Binnen een dag had ik eigenlijk mijn product al gelanceerd en ook al gedeployed, want daar zit er ook allemaal al in gebakken. Echt fantastisch. Wil je een beetje React gaan leren? Kijk dan naar Create React App, want de docs ook die ervoor geschreven zijn, zijn echt fantastisch. Wat hij ook kan doen is gewoon beelden voor release. Je zegt eigenlijk tegen hem van maak het goed voor mij, zodat ik het ergens op een site kan zetten. Hij zorgt er gewoon voor, echt prima. Alleen, er is een probleem in de WordPress wereld, en dat is dependency management van je front-end assets. Eigenlijk vertel jij in PHP wat de dependencies zijn van jouw front-end. En dan moet je er eigenlijk maar van uitgaan dat PHP dat goed heeft geregeld, of in ieder geval dat al die scripts op de juiste manier zijn ingeladen en dat al die modules ook op de juiste manier in de op de global window object worden geregistreerd. Het is een beetje flimsy manier om te doen. Wat je dus kan doen in Webpack bijvoorbeeld is zeggen van ja, ik heb jQuery nodig, ik heb dat en dit. Hij maakt het allemaal in één bundel en daar dan dat wordt dan zeg maar geserveerd. Het probleem daar weer bij is dat, stel er is een andere plugin die ook jQuery gebruikt, ja, dan heb je eigenlijk dat je twee keer jQuery gaat importen in je admin. En dat is eigenlijk wel een beetje overbodig. Wat je kan doen in Webpack, en dit is dan een klein beetje een soort van crappy oplossing hiervoor, is aliasing. En dan kan je eigenlijk tegen Webpack zeggen, op het moment dat iemand jQuery import, dan gebruik maar gewoon de window variant daarvan. Dus eigenlijk iets wat bijvoorbeeld een WordPress kan aanbieden aan je. Dat is een oplossing. Is het goed? Nou ja, ik ben er niet echt helemaal mee eens om het zo te doen, maar het is een manier om in WordPress bijvoorbeeld dan dit soort dependency management op te lossen. En dan wil ik het even kort hebben over de best of both worlds. Dat is eigenlijk wat ik net al een beetje een introductie over deed. Je hebt een single page app en dan WordPress. Maar nou wil ik het hebben over WordPress als backend in een Jamstack. En wat is de Jamstack? Is eigenlijk JavaScript, een API en markup. Daar staat Jam voor. En de API in dit geval is dan WordPress. Markup is eigenlijk je HTML en je CSS. En JavaScript is dan het bundeltje wat daar gaat draaien die dan jouw pagina gaat opbouwen en de logica gaat serveren. Hoe ziet het er dan ongeveer uit? Ja, je hebt een React-app en die React die vraagt eigenlijk aan WordPress wat zijn de posts, dus die geeft dat JSON terug.
Die geeft wat JSON terug. En ja, dus die geeft eigenlijk gewoon terug. Ja, hier heb je een lijst met posts die, die uit jouw uit jouw WordPress komen. Het mooie van dat is dat het eigenlijk ook gewoon helemaal niet afhankelijk is van, wat voor welk platform je erachter hangt. Dus dan pak je gewoon een CMS die ook werkt. En dan, ja. Voor jou maakt het niet uit als jij gewoon een lijst met posts krijgt. Dat is prima. Wie die posts aan mij geeft, ja, dat maakt mij niet uit. Al is het gewoon een statisch bestandje dat ergens staat waar je post in staat. Oh ja, prima. Perfect. En dan is er een voorbeeld waar ik laatst dan over hoorde. Dit kende ik nog niet. Ja, Gatsby is een static site generator gebaseerd op React. Dus dan kan je eigenlijk met React een statische site laten genereren. Dus eigenlijk gewoon je HTML en CSS en JavaScript gewoon, dat die voor je bouwt en dan een mooie dynamische site van maakt. Dus eigenlijk gewoon met een hele folderstructuur en alles. De combinatie Gatsby en WordPress en GraphQL is enorm gaaf, want wat er dan gebeurt, eigenlijk ga je je Gatsby site zo inrichten zoals je bijvoorbeeld een front-end thema ook zou doen. Dus je hebt bijvoorbeeld een archiefpagina en dan zeg je in, ik wil de post en ik wil deze informatie van de post weten. Wat er nou gebeurt in deze setup is dat een klant gewoon zijn post in WordPress kan maken. Hij drukt op opslaan, Gatsby, ergens anders, op een ander servertje krijgt een signaaltje, er is iets geüpdate. Oh, hij gaat dan zeggen, oké, dan ga ik mijzelf opnieuw maken. Dus hij gaat zichzelf weer opnieuw genereren. En heeft eigenlijk een nieuwe versie van de site en zet het klaar. Telkens als die site wordt benaderd, blijft die statisch. Alleen, je kan wel WordPress gebruiken als je backend om posts en pagina's en dat soort dingen aan te passen. Dit werkt ook prima samen met bijvoorbeeld comments. Er wordt een comment geplaatst. WordPress die geeft een signaaltje, wow, er is een nieuwe comment. En jouw Gatsby site die gaat gewoon opnieuw, gaat hij weer zijn site bouwen en hij zet het weer klaar voor jou op jouw server. En zo blijft jouw site echt super snel en je hoeft eigenlijk geen WordPress thema's meer te bouwen of hoe je dat dan ziet. Maar ja, je maakt dus gewoon heel snel een goede static websites En dat is eigenlijk ook wat mensen wel dan heel fijn vinden om over te browsen, want die dingen die werken echt retensnel. De toekomst ziet er heel goed uit. Steeds minder afhankelijkheden van elkaar. Ik ben heel erg enthousiast over het feit dat dingen als WordPress, WooCommerce meer gezien worden als een soort van API. Om mee te communiceren dan dat je er echt ontzettend logde systemen in gaat bouwen. Het afsplitsen van deze afhankelijkheden of deze dependencies is enorm bevorderlijk voor de community en ook voor jezelf. Als je verder wil gaan groeien in een bepaalde richting op en WordPress houdt je tegen bijvoorbeeld, of welk systeem je dan ook in werkt, is gewoon heel jammer. Kan je dat loskoppelen en kan je gaan focussen op dit soort dingen, het maken van apps of een single page application. Als je dat dan echt leuk vindt, ja, dat is fantastisch dat gewoon nu kan. Want nu kan je zeggen van ja, ik ga me hierop focussen en iemand anders die doet de WordPress kant en dan ja, fantastisch. En nogmaals, wil je in JavaScript komen, nu is het moment. Mensen die betalen je gewoon om dingen te gaan leren. Ik heb een klant die ging mij vragen of ik Vue wilde doen. Ja, ik doe normaal geen Vue, maar hij zei van ik betaal jou gewoon de kosten, jouw uren die jij spendeert aan het leren van het framework. Ja, prima. Ja, ik bedoel, je krijgt betaald aan nieuwe kennis. Mensen geven je enorm geld, enorm veel geld om JavaScript te doen. Dat is echt goed. Heb je interesse in dit onderwerp en hoe je hiermee mee kan beginnen? Kom met mij praten. Ik ben er vandaag de hele dag. Ik denk dat ik vanavond ook nog wel ergens te vinden ben. Mocht je dit soort werk leuk vinden, ik kan je ook wel wat tips geven aan mensen en wat bedrijven aanwijzen die bezig zijn met dit soort werk. En ze kan je wel wat helpen erin. Nou, bedankt voor jullie aandacht.